c'est où déjà? Ja, kom maar stau, goed, goed. Kom så han kan komma så kauda pende han nøden. Ja, var man jo explican trau de ver. Vamos an tolketa di da wonderbal. Ga vam la di ma za pojavan on esa skaba da bruchet dit. La va dehan eno spern. Tu leves quoi. Da hude ma da skaba peda si vesker eno sarfurn. Tu kan dilo is David da zorn. Ik weet niet meer aan de wat de Johan van waar dat roer. Die binnen jij daar bal. Ik de Hanose, waarom jij de willen die zo van de deux guerre. C'est tu que nos Québécois qui derrière quoi, des meetings nous tu ouais de négatif penance au passé de par bal. Ouais, camarade muscavet là. Ouais, possible. Ik heb dit, we gaan Peter maar dit. Ja, mais voor dat schaba de bruchet we rijden nu spern. Ik aan trabe de gile même de krohen kalet was zo van spern torret kan toch hier rentrer bij was zo. Da hoe ne. Da hoe de maar rijden de trivasi vesker. Om staat bas ervoon. Maar aan trabe de gile tau. Ik van mam la kendo e indulgen da boa had me sortir do crise. Da wonder que mate.